ergens hier ver vandaan, waar paddenstoelen huisjes staan. Daar woont een volkje vrij en blij. Soms dreigt er gevaar van die tovenaar, want Gargamel vangt smurven waar hij kan. Ik haat smurven! Maar wij zijn... Ik krijg jullie nog wel! Ik krijg jullie allemaal! Al is het het allerlaatste wat ik doe! Ik krijg jullie nog wel! Zoeken, Azrael? Ah, het werd tijd ook dat je wat jeuk niets van me vond, lopende vlooienbaal. Hiermee kan ik mijn vlooienpoeier maken en raak jij die jeukers eens en voor altijd kwijt. Rabbit. Oh, kijk nou eens wat je doet, modderige modderpaal. Klungel, dat is echt koppie-koppie. Tjee, bedankt, Brilly. En, wat vind je van mijn nieuwe smurf, beste plukker, smurfin? Nou, het is je smurfigste uitvinding, knutsel. Het neemt ons een hoop werk uit handen, hoor. Jongens, eten! Soep du jour, ik ga me helen. Hey, wacht op mij! Help, snel, ik val! Ik begin vast met het toetje. Mijn beste smurfen, zie hier mijn nieuwste creatie, de Smurfen Lunchtrommel. Oh. Lol Smurf heeft me zelfs geholpen ze te maken. En dat was heel erg leuk ook. Als je werkelijk denkt dat ik zo stom ben om een van deze dozen te openen, heb je het mooi mis. Als Lol Smurf heeft geholpen, weet je nooit wat er gebeurt. Nou, dan niet. Fijn. Nou ja, misschien heb ik het wel verkeerd gezien. Hoorde je dat, Azrael? Dat was leuk! Voor jou wel, Lol, maar niemand anders vindt die grappen leuk. Oh, zeg dat niet te hard. Dat geknal leidde mij recht naar jullie toe. Mijn kleine blauwe babbelkous, hè? Weg, meisje, Gargamel! Maar wat doe je nu weer? Ga van mij af, stomme kat! Oh, nee! Tot ziens, Gargamel. Oeh, nou ben ik niet alleen die smurven kwijt, jij vlooie paal. Maar ik heb ook nog je vlooie. Die grappen van jou zijn erg saai, Lol Smurf. Erg oervervelend saai. En we willen ze niet meer. Heb je dat gehoord? Nee. Saai, zeg je? Dat zullen we nog wel eens zien. Er moet toch nog een andere manier zijn om ze te verrassen? Natuurlijk! Hoe kon ik het grote lolboek vergeten? Als dit niet werkt... Oh, wat smurfig. Een bosje waterlelies. Die lol smurf toch? Dat was leuk.
99? Wat? Hé, hey, wat krijgen we nou? Dat is nog eens een snelle hap. Ik haat een snelle hap. Saaie grappen, zeiden ze, hè? Oeh, afwisseling is wel eens goed voor een smurf. Denk ik zo. Mwah, aperitief. Dit werk is magnifique. Hier blijf ik even wachten. Nog een streepje hier en daar. Sacrebleu. Ja, jij. Mijn meesterwerk. Finito. Een meesterlijke grap? Oh, dat lolsmurfen. Oh, ik haat zeebellen. Ik haat vlooien. En ik haat vooral die smurfen. Kom mee, Azrael. Ik heb nog wat niet-jeukzwammen nodig. En ik haat deze zeep ook. Hallo, knappe vent. Hé, hey, hippe. Wil je iets verschrikkelijk moois zien? Dat zie ik al. Maar dit is nog smurfiger. Smurfiger dan ik zelf, lol, smurf. Aardig, maar het doet me niet zoveel, hoor. Mij geeft het anders veel plezier. Oh! Ja, het oog wil ook wel eens wat, weet je wel. Kom hier, lolsmurf. Grijp die lolbroeksmurfen. Je krijgt me toch niet. Kom eens uit je doos, lolsmurf. Wat is er aan de hand, mijn smurfjes? Lolsmurfs nieuwe grappen zijn nog erger dan die loldozen. We weten niet meer wat hij van plan is. Rustig, mijn smurfjes. Ik zoek dit uit tot op de bodem. Ah, alle smurfen. Jammer, waar is Lolsmurf heen? Hij is vast door dit deurtje verdwenen. Het wordt hoog tijd dat ik eens met Lolsmurf ga praten. Kijk, grote smurf, omdat niemand mijn loldozen meer wilde hebben, moest ik het grote lolboek wel gebruiken. Ik kon niets anders doen. Toe, Rijfel, dus daar had Lolsmurf zijn ideeën vandaan. Voor vandaag heb je genoeg kattenkwaad uitgehaald, Lolsmurf. En laat die grappen en ons voorlopig met rust. Ja, grote smurf. Zo, en nu wassen. Nou ja, morgen is er weer een dag. Dankzij mijn grote lolboek heb ik nog wat grappen achter de hand. Dat had je gedacht. Ik denk dat ik dit maar eens bij me houd. Hé, hey, waar ga je met mijn boek heen? Rustig maar, lolsmurf. Het is in goede handen. De mijne. Kom terug, jij valse smurf. Dat is mijn boek. Lunel, wangen. Oh, nee. Dat is helemaal niet leuk. Het is over, voorbij, afgesmurfd. Lolsmurf, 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 vind je nou toch niet zo op? In plaats van dat rare oude boek krijg je een exemplaar van de uitspraken van Brilsmurf. Nee, bedankt. En ik wilde het toch wel signeren. Ter ere van de succesvolle oogst heb ik mijn speciale smurfbessenpudding gemaakt. Smurly, dit ruikt goed. Ik hoop alleen dat het geen grap van Lolsmurf is. Daar hoeven we niet meer bang voor te zijn, Smurfin. Lolsmurfs lolboek is per ongeluk in Knutsels machine verzeild geraakt. En Lolsmurf vond dat helemaal niet zo leuk. Grote Smurf, kijk, dit hing op Lolsmurfs deur. Zonder mijn grote lolboek ben ik maar een clown zonder grappen. Daarom verlaat ik het dorp om een zwerver te worden, lolsmurf. Ik ben bang dat dit geen grap van hem is. Zwervers zijn is helemaal niet leuk. Maar zonder mijn grote lolboek is mijn leven ook niets waard. Hier kunnen genoeg jeuknietzwammen in om van onze vlooien af te komen, Azrael. En daarna grijp ik die blauwe smurfen. Lolsmurf, wat denk je? Is Kaki ook goed? Smurf voor je leven! Eindelijk heb ik die blauwe apen! Oh nee, dit is mijn schuld!
Wat zullen jullie smaken, sappige kleine smurfen? Oh, ik hoop dat je buikloop van ons krijgt. Oh, jij. Wie kan dat zijn? Was dat een cadeau van mami? Ah, stinkzwam, heerlijk. Kijk, het is Lolsmurf. Dat was leuk. Oh, wacht maar tot ik je te pakken krijg, wie het ook is. Een smurf. Azrael, grijp die smurf. Dit is leuk. Dit is geen smurf, maar dat wel. Kijk aan Lolsmurf. Oh, vergeet die kleine ogenstoker. We hebben genoeg smurven over. Wat is er met die lepel? Ik zit er aan vast. Toulouse-Lautrec, die Lolbroek is een waar artiest. Oh, genoeg met die onzin. Als het water gaat koken, is het tijd om die sappige kleine blauwe muizen klaar te maken. Oh nee, die nieuwe trucs werken niet goed. Ik moet snel iets anders bedenken. Ik ben dol op warm eten. Jij ook, Azrael? Hé, Corky! Misschien komt die rare kleine blauwe smurf nog op tijd voor het toetje. Zullen we de smurven ruilen voor de inhoud van mijn doos, Karkemel? Ik neem de doos en de smurven. Ja, je maakt het me wel erg gemakkelijk. Dit zijn jeukbrandnetels. Wat haat ik die ellendige smurven. Nou, dat was pas leuk. Deze keer heb je gelijk, Lolsmurf. Bravo, Lolsmurf! Ter ere van jou, Lolsmurf, geef ik je graag dit speciale exemplaar van beroemde uitspraken van Brilsmurf. Eerlijk is eerlijk, dat heb je verdiend. Jee, bedankt, Brilly. En ik heb ook een verrassing voor jou. Oh, dank je, Lolsmurf. Je wordt al bijna net zo'n wijze verstandige smurf als ik. Er gaat toch maar niets boven ouderwetse grappen.